Goeie, welkom weerom bij de podcast Wraksel je mij het wut en mij de vraat. We zitten nu al een heel skoft in de gelijkenis van wat verlen weer en wat werfoen is. En de tweede verhaal daarin gaat over de verlenne zoon. Nu hebben we al in een keer gezien dat er een soort tahake, een bijlage is aan de eind. Want die verlenne zoon, die wie weer thuis kwam. Maar toen zeggen we, er is nog een verlenne zoon. En dat is de oudere broer. En we hebben gezien dat die oudere broer, dat stiert eis voor die malje die Jezus bekritiseerde. Dat er jepen stond voor de zoners. En dat er tijd bij haar terugbracht. En deze malje, de leiders in het Joodse volk, die wien eis blind in haar eigen gerechtigheid. Dat sjoggen we ook in een verhaal dat stiert beschreven in Johannes het 9e hoofdstuk. Want daar wie een man die wie blind was al van bed aan. En Jezus maakte een beter zodat er zien kon. Nou wie dit op de Sabbat en de tempelleiders gingen naar de man die blind was hier en zei, hoe kan dit toch? En ze woorden eens dat er minder dingen over Jezus is zo, maar dat woorde niet. Hij wou opkomen voor zijn redder en verlosser, maar hij wist niet correct wat er weer. Maar omdat er geen verkeerd wordt over Jezus is, waren de fariseërs stieren poer en ze trappen hem de Joodse gemeenschap uit en de synagoge. We willen hierdoor lezen, zoals ik zei, in Johannes 9. Jezus jedde ervan dat ze hem voortjagen heen. En doet er hem van hier, zei er, leeuwst een mensenzoon? En hij antwoordde, waar is dat dan, Heer? Dan zal ik ook in hem leeuwen. Jezus zei tegen hem, du hast hem al zien, die mij die praat, die is het. En hij zei, ik leeuw, Heer. En hij viel voor hem op een knibbelsdel. En Jezus zei, om te waardelen ben ik in deze vraag komen, dat wat net sjogge, zien mij en wat zien kennen, blind worden mij. Gewoon fariseërs die bij hem stienen, jedden dat. En ze zeiden tegen hem, binnen wie vaak ek blind? Jezus zei tegen haar, als je me blind wienen, zullen je me geen schuld hebben. Nood je me zeggen dat je me zien kennen, no bloed je me schuld. Een soort van christenen en van Tsjerken, die zullen ervan opzien dat Jezus zei, ik ben naar de vraag gekomen om te oordelen. Wat? Ik dacht dat Jezus alleen nog maar de zonen verjaan wou. Maar het is toch zo dat we hier ook zeggen dat Jezus in het oordeel de zaak op een kop zet. Want we zeggen dat die blinde man, die Jezus net kon, dat die weer zien kon. En dat die zijn betrouwen op Jezus stelde. Maar aan de andere kant zeggen we die leraars van de wet en zeggen we die leiders van het Joodse volk, die denken dat ja, onderscheid meidje kennen tussen het goede en het kwade, dat die eens geestelijk blind binnen. Want ze zeggen in Jezus net de Zoon van God. En ze zeggen in de zonders net dat ze verlend binnen. En dus zeggen we dat die blinde man eens zien kan. En die zocht dan ook dat Jezus zijn redder is en dat hij de Heer is. En hij smiet hem zelfs voor zijn voetendel om Jezus te aanbidden. Maar aan de andere kant zeggen we de Joodse leiders die zeggen van, en u dan? Binnen wie dan blind? En Jezus zei, je denkt dat je een goed erg hebt voor het goede en voor het verkeerde, maar eens is het zo dat je blind bent, maar het zelfs niet zien of accepteren willen. En daarom is er meer hoop voor de zonders die tot besef komen dat ze Jezus nodig hebben, dan voor jemmen die denken dat je hem in jezelf en in je eigen leven en wethouden rechtvaardigheid hebben. In de gelijkenis van verlen en foen hebben we zien dat er trije verhalen binnen, als trije ferhaaltsjes. En in elk van deze trije ferhaaltsjes zullen we op een feestmiel. Ja, er wordt feest vierd,
omdat dat wat verlend weer voen is. Het is een feest voor zwalkende zielen, die op een laatst dags haar eigen identiteit voen hebben in haar heid. En zien hebben dat de heid die alles aan haar doen had, dat die eens de bron van alle zegen west had. En dat ze graag bij hem waarom komen om het echte goede leven met hem te hebben. Dit thema van het feestmiel, of het feestmiel oan't, dit sjoggen we troch de hele schrift heen. Van begin aan de eind. En daar willen we deze episodes naar zien. In 2 stukken sjoggen we naar het thema van het feestmiel. En dat begint met de Peaske in het Oude Testament. En dan naar de Peaske sjoggen we in de profetie van Jesaja dat die al een visioen had van een geweldig banket dat de Heere zal reemaatje voor zijn volk en voor zijn meisken. Een banket met kostelijke geruchten en met heerlijke wijn. Ja, dat is het oersjoch dat God zelfs jouwt. En dan zullen we in de tweede helft dat Jezus daar al een voorproefje van jouwt. Want het eerste wonder dat Johannes beschreeuwt is dat Jezus bij de Brulloft in Kana water verroert in wijn. En wat voor wijn? Kostelijke wijn. Die beter is dan de meeste brave mannen haar gasten verzetten. En dan zullen we daarin dat Jezus eens al vooruitzocht op zijn sterren. Op zijn lijen en zijn sterren. Bij het lêste feestmiel. Als hij daar zit met zijn leerlingen en hij zei zijn harren, morgen zal mijn lichaam verbrutsen worden. Krijg als dit brochje. En morgen zal mijn bloed uitgeten worden. Krijg als ik deze wijn nou uitget voor jemme. En dat is dus een kearpunt in de skiednis. Als Jezus aan het kruis hinget en de zonden van de wereld voortneemt als het Laam, als het perfecte Laam van God. En dan zeggen we dat in al dit Jezus vooruitzocht naar zijn eigen Brulloft, de Brulloft van het Laam. Nou, eerst dan het Peaske-miel. Pesach zat de Joden nemen. En dat wie een miel dat badde in Egypte. De joen voordat de eerstberne al jaardeerde worden zonen troch de engel van God. Maar net bij de mensen die het bloed van het laam smat heen als schilderen op het doorposten buiten het huis. Voor 4 eeuwen wie het nijdteam van Abraham in Egypte. De Heer wil haar apart zetten van het volk van Kana, want het volk van Kana hier in zonde leven en Jezus wil de antithese in staan houden. Zodoende moest het nijdteam van Abraham in quarantaine in Egypte. Maar God heeft beloofd aan Abraham, na 4 eeuwen zou God zijn nijdteam weer vrijzetten en uitleiden uit het land wat ze westheen, om ze weerom te brengen naar het beloofde land van Kanaan. Want in die tijd zou het volk van Kanaan in haar zonde zo verstrekken wezen dat ze klaar winnen voor het oordeel dat de Heer haar tas zijn hier. Nou, na de eind van die 400 jaar wie het tegen slim voor de Hebreeën, want ze waren in de slavernij. De farao die te doen weer, die zag haar als een dreiging en die tocht hij kon haar goed broeken bij het bouwen van de vestingsteden. En zodoende heeft er echt besloten om de lietse jonkjes van de Joden te versoepen in de rivier de Nijl. En de niet zo heeg weer, stuurde God Mozes, zijn kinder, om zijn volk te redden uit Egypte. En Mozes zou naar de farao toe, om hem het boodschap van God te doen. Laat mijn volk gaan, want ik ga haar een land te zijn en een nieuwe toekomst. Ja, moet mijn volk wezen en mijn koninkrijk. In zijn machtige wonders had God zien laten wat zijn macht is en zijn trouw
aan de beloften die te dien hier aan Herren heid Abraham. Het Peaske met het slachte laam, met bittere kroeden en met onzware breien. Dat wie de joen voor de uittocht. Want God zou het volk uitleiden uit dit land van verdrukking en ze op een wijs zetten naar het land dat hij Herren tas zijn hier. We lezen uit Exodus 12 en ik begin bij vers 17. Jemme moet het feest van de onzware koeken houden, want die eigenste dag zal ik jemme familiegroepen uit het land van Egypte leiden. Jemme moet die dag houden in jemme geslachten als een altijd dwarend voorschrift. Op een 14e dag van de eerste maand, de jongens, moeten jemme de onzware koeken eten. En de jongens van de 21ste van die maand te. 7 dagen lang mag er geen soerdij in jemme huizen vonden worden. Want dit iets van wat reest is, die persoon zal uitroeien worden uit de gemeenschap van Israël. De vreemdeling lieke goed als dit in het land zelfs binnen is. Jemme mag je heel en dal niet eten dat zwaar is. In al jemme wenten moeten jemme onzware koeken eten. Het is een kearpunt en een nieuw hartstuk in de skiednis van Gods volk. En het begint met een feest. En het Peaske feest wil in de eerste plek waarom zijn naar de tijd daarvoor. Troch het eten van de bittere kroeden. Want die bittere kroeden, die moet Herren in het betekent zetten dat ze in de slavernij leven hebben. En dat het leven in Egypte net best weer. En dat ze het uitschreeuwden naar God om Herren te redden, nevens zijn belofte aan heid Abraham. En dat had God dien. En dus moesten je altijd dit feest vieren om te bedenken dat je niet waarom wonen naar Egypte te, maar Herren betrouwen zetten in de Heer, Herren redder en verlosser. In tweede plek wien der die onzware breien. Je moesten vooruitgaan. Want nu moest men voordwaan met die Egyptische aangoden en met alle smargens en alles wat zien het woord van de Heere ingang. Je moesten een nieuw leven beginnen en de zonde en het verkeerde uitbannen. Voort met de goden van Egypte, voort met alle aangoden en alle ongehoorzaamheid, voort met het soerdij als symbool van het nieuwe leven voor de Heere en zijn chest. En dan ook het laam dat je slachten heen, om het bloed om het doorheen te smarren, om daar troch verlossing te hebben van de deur. Ja, het wie het bloed van het laam dat Herren vrijzette en het leven joeg. En troch het bloed van het laam kon je de vrijheid krijgen om mij en voor de Heere te leven. Het wie een eenvoudig feest, maar wie vol met betjutting. En het wie een keerpunt in de skiednis en het begin voor het volk Israël dat het koninkrijk van God wezen moest voor alle volken en naties, als een voorbeeld, als een lucht op een berg. Ja, zoals ik zei, zo'n 400 jaar daarvoor hier God Jacob en zijn naiteam helle uit het land van Kana aan om naar Egypte te komen en daarmee de antithese in stand te houden. En dan, na 4 eeuwen, zet God het volk weer vrij, die nou een machtig volk worden binnen en hij leidt Herren naar het beloofde land. En een heel tijd later is der Jesaja, die praat over een oortijd, waar het volk van God in ballingschap is troch de zonde. En waar de belofte krijgt dat de Heere een part van haar weer ombrengen zal naar het beloofde land. En daar in hoofdstuk 25 had Jesaja het over een groots banket, waar de Heere zelfs op een berg een fantastisch miel jouwt aan zijn volk en zijn meisken, met kostelijke geruchten en ek met heerlijke wijn. Laten we daarover lezen en ik begin bij vers 6.
Op deze berg zal de Heere Almachtig alle volken een rijk feestmiel zetten. Een feestmiel met zuivere, belegere wien, met sappig vet vlees. En op deze berg zullen de walen verskoren, die oer het gezicht van alle volken leidt. Het kleed dat alle naties onder zitten. Hij zal de deur voor eeuwig verskoren. De Heere God zal de tranen van alle gezichten vegen en oer de hele aarde zijn volk de schande aannemen, want de Heere had het zijn. Hiermee besluiten we de eerste helft van de episode over het feestmiel. We hebben gezien naar het Peaske miel en we hebben gezien wat grote beloften God troch profeet Jesaja joen had, dat hij een groot feestmiel klaarmaken wil voor alle volken, stammen en natieën, met ontiegelijk lekker eten en de beste wijn. Nou, in de tweede helft zullen we ons richten op Jezus, zodat hij het verder uitwerken had, met het eerste teken bij de Brulloft in Kana, bij het lêste Peaske miel met zijn discipelen, in zijn eigen leien en sterren, waar bieter ijs de wijn voor zijn Brulloft rijmaatje moest. En dan, had er vooruitzocht, en dat wie ook vooruit gaan kennen, naar de Brulloft van het Laam. Want hier is de brageman. En wie als zijn meisken en als zijn Tsjerke, wie binnen de Bruid van Jezus Christus.